Hé, kijk naar me. Nee, ik wil zien dat je kijkt. Ik wil voelen dat je kijkt. Ik wil weten dat je er bent. Hé, dat je weet wat er gebeurt. Ja? Goed. Kijk maar. Elk plekje is nu bezet. Bezet. Met mensen en dingen. Terwijl er een leegte is tussen al die mensen onderling. Alles is herbouwd en bebouwd. Alles is nu bezet door onszelf. Er was een tijd dat er geen leegte was, maar een bezetting. Ik heb 35 jaar niet beseft wat leven was. Misschien zelfs nu nog niet. Jaren dorst ik eigenlijk nauwelijks uit mijn vertrouwde omgeving vandaan. Ik was gehavend. Ik kan het nu nog vertellen. Velen zijn er die dat niet meer kunnen. En velen willen het niet vertellen. Is er iets? Is er iets? Nee. Wat zou er zijn? Ik weet niet. Ik dacht even dat er iets was. Dat denk je zo vaak, maar er is niks. Er is helemaal niks. Wat zou er moeten zijn? Hè? Ik weet niet. Nou, Ben je nou niet veel te vroeg? eigenlijk ook nog wel even wachten. Hè? Ja, nee, zo bedoel ik het niet. Ga nou maar, daar ben je toch graag? Nou ja, ze rekenen op me. Waarom? Ik ga er niet hoor. Ja. Nou ja, dat kan ook wel. Nou. Ja. Zeg, leg je de krant nog even in de lift? Ja. Dat al 22 jaar. Wat? Ja. Ja.
draait niet. Het gaat niet. Het klopt niet. Het trekt. En dat eind trekt. Dat is altijd zo. Ik weet het niet. Nou, het ligt geloof ik aan ons allemaal. Het moet een beetje gecapteerd. Zo. Ja, precies. Nou, ja. Een rondje voor de herenmuziek. Van mijn vader. Op je gezondheid, Aaltje. Jongens op ons, hè? Proost. Nee, zeg. Hoe vond je het? En Aaltje, hoe vond je het? Vond u het ook niet dat het trekt? Wel ja, het is net als wijn, jongens. Alle jaren beter. Ja. En Anton was er weer helemaal. Nee. Bijna helemaal. Dank je. Dankjewel. Is het nou met jou? Goed, schat. Ja? Ik heb het helemaal begrepen, hoor. Dank je. Ik kan ook weer slapen. Hou zo. Ja. Jongens, Ja? kunnen wij even afspreken wie Aaltje ophaalt volgende maand? Was het niet mijn beurt? Oh nee, ik kom hier. Eerst Frans, dan ik, dan Jaap en jij komt pas in november na Casper. Oh ja, kijk verkeerd. Nou zeg, als het moeilijk wordt, dan neem ik toch een taxi. Meen je toch niet? Niet echt. Ja, jongens. Nou allemaal even. Eind meer begrijpen. Wim? 1. Ja, het is vervelend, maar het kan niet anders. Zeker. U zult wel het beste weten, meneer de Vries. Zijn die stukken hierbij? Bovenop, meneer. Die gele envelop. Mooi. Goedemorgen, meneer de Lang. Goedemorgen. Zou het nog gaan regenen, denkt u? Het weer interesseert mij al jaren niet, Annelies. Wou je het zeggen? Meneer de Vries verwacht u over een kwartiertje. Hij wou iets met u bespreken. Met mij? Is er iets? Ja, er is iets. Ja, ik weet ook niet zo precies. Nou, we zullen het wel zien.
Zal ik een kopje koffie voor u maken? Koffie? Ik ben net binnen. Annelies van Dam. Zeker, meneer de Vries. Komt u weer. Meneer De Lange. Maar ik dacht toch dat het zo naar best van morgen. Ik zou zeggen, neemt u de rest van de dag maar vrij. Gaat u naar huis en denk er nog eens rustig even over na. En ja, dan hoor ik het wel, ja. Meneer De Lange. Wilt u nu misschien een kopje koffie? Ik heb het speciaal voor u gezet. Meneer De Lange. Meneer De Lange. U vergeet uw jas. Uw jas. Was u vergeten? Ik vind het echt heel naar voor u. Wou ik u nog even zeggen? Hé, dat is gezellig. Wat een verrassing, jongen. Helemaal niet aan het werk vandaag. Lijkt wel of ik jarig ben. Eerst de buurman op visite en nou jij weer. Ik heb nog lekker gegeten ook. Wees stil. Is er wat? Haal dat blad eens weg. En pak mijn bril eens even. Zo. Dank je, jongen. Kan ik je beter zien? Doe je je jas niet uit? Wat doe je toch raar? Zeg eens wat. Ik zie het niet meer aan. Ik zie het niet meer. Nou heb ik helemaal niks meer. Niks. Je hebt toch altijd mij nog? Kom eens wat dichterbij zitten. Nou heb ik helemaal niks meer. Alleen de brug, die wel.
Daar hebben ze me kapot gemaakt. Toen. En vandaag weer. Ik wil niet meer aan, ik wil niet meer. Ik wil eraf, ik wil niet meer leven. Maar Nou. ik durf niet. Zelfs dat niet. Rustig nou, Kasper, toe nou. Kom nou eens even dichterbij zitten. Hè? Ik word eruit gegooid. Op de zaak. Voorgoed. Maar ik mag zelf kiezen hoe. Dat is het gemene. Of ik krijg gewoon ontslag. Na 23 jaar. Maar ik kan ook naar een dokter gaan en zeggen dat ik het allemaal hier niet meer zo goed aan kan. En dan kan ik in het BAO, en dat is financieel gunstiger, zegt meneer de Vries. Ja. Ik moet het dan allemaal wel heel goed duidelijk maken bij die dokter. En, dan zal het best lukken, de WHO. Met mijn achtergronden, zegt meneer de Vries. Nou, dokter. Zeg het maar. Hoe duidelijk moet ik zijn? Ik ben geen mens. Nee. Ik ben namelijk plat. En niks en niemand in deze wereld kan me nog rondmaken. Ik kan alleen nog maar haten. Begrijp je dat, dokter? Nee, daar was ik al bang voor als ik zo naar je kijk. Geef me maar een doos van die pillen. Ja, dan zal ik die wel opvreten tot ik versuft ben. En ook in het bejaardentehuis zit. Dat zal het beste wel zijn. WHO is altijd nog 80% van je salaris, zegt meneer de Vries. En meneer de Vries kan het weten. Waarom vlucht je toch zo? Voor jezelf. Voor mij. Wat jij tegen meneer de Vries hebt gezegd, dat heb ik nog niet gehoord. Niks. Dat is jammer. Meneer de Vries had gelijk. Ja, daar kijk je van op. Nee, nou, je bent plat, zeg je. Je bedoelt, je bent niet tevreden met jezelf. Nou, dat wisten we al. Jouw gedachten, je geest, dat was nooit hier. Nog altijd op die brug. Al 35 jaar. Jij staat hier. Kan toch niet? En dan kom je bij mij alsof ik je moeder ben. Ja, goed. Dat mag wel. Daar gaat het niet om. Na alles wat we met elkaar hebben meegemaakt. Ik ben er voor jullie. Ik ben er nu ook voor jou. Maar je moet toch zelf kiezen. Zie je dat in? Nee, je ziet er niet in. Er is je vandaag niks afgenomen, jongen. Er is je het aangereikt. Pak het. Tijd. Je krijgt nu toch tijd om te leven. Dan kan je niet eens meer verstoppen achter je werk. Je krijgt tijd om eindelijk een mens te zijn. Als ik het nou goed begrijp, word je er nog voor betaald, toch? Pak het dan. Hoeveel tijd heb je helemaal? Ja, mag ik zeggen. Ik heb altijd nog minder tijd dan jullie. Hier is uw thee, mevrouw de Beer. Dank je, kind. Wil meneer misschien ook een kopje? Nou, zet het aan mij neer. Wij redden ons wel. Oh, goed. Jij zin in thee? Ga eens wat lekkers pakken.
Proost, jongen. Ik zou willen dat je weer eens lachte. Dat je je fijn vond. Dat je oog hebt voor je vrouw, Sophie. Dat je piano speelt. Dat je leeft. Kan ik? Ik kan het niet voor je doen, jongen. Jij kan het. Ik het wil. Daarom. Je moet niet vluchten. We hebben gevochten om vrij te zijn en te leven zoals we wouden. Doe dat dan. Nou, Casper. Weet je wat je doet? Nou ga je naar huis. Denk er eens heel goed over na. En ik hoop dat het je lukt. En doe me goed aan je vrouw. Casper, kijk vanavond maar eens naar de maan. Heeft het ook allemaal meegemaakt, is toch niet naar beneden gevallen. Gerry. Wat zit je er ongezellig? Hoe laat is het? Ik weet het niet precies. Verrek, zo laat al. Zit je er al lang? Nee. Ik sliep als een blok. Ik heb een paar sherry's gedronken met Marion, waar doodmoe van het winkelen. Waar zijn we gaan liggen? Ga koffie zetten. Ik ben vandaag ontslagen, Gerry. Wat bedoel je? Ja, wat denk je dat ik bedoel? Bij de Vries. Oh, dit kan niet. Ja. Ik. Ja. Ja. Ik vind het erg vervelend om over te praten, maar...
Ik moet het je toch zeggen? Hè? Ik ga even koffie zetten. Geef mij maar een borrel. Een borrel? Ja. Ik weet niet of ik die voor je heb, hoor. Het is reorganisatie, zegt hij. Ik ben de oudste. Wil je eens bij eten? Nee. Ik moet de WHO in. WHO, zo heet dat. Ja, het is allemaal een beetje moeilijk om uit te leggen, maar het doet er ook niet toe. Ik ben niet meer geschikt om te werken. Ik ben niet meer nodig. Dat betekent het. Maar je bent toch niet ziek? Nee. Nou, krijg die borrel nou? Ik hou 80% van mijn salaris. Als het allemaal lukt met de WHO. Dat is eigenlijk alles. Je hebt toch altijd wat, hè? Nee, dat bedoel ik niet zo. Ach, het klinkt gek, zeg. We blijven wel hier wonen. Als je dat zo zeggen wou. WHO. Ja. Tuurlijk blijven hier wonen. Als het even kan. Jij wil hier graag wonen, dus als dat kan. Dat is het enige wat zeker is. Dat ik hier wil blijven wonen. Ja? Tja. Maar we lossen dat toch samen op? En we hebben wat gespaard. Maar Jan zei vanmiddag nog, waarom ga je niet met je man naar Ibiza? We hebben er nog zo om gelachen. Maar dat kan nou. Hè? We kunnen zo in hun huis. Dat kan. Hé. Lach eens. Hè? Of we doen het anders samen. Of ik ga terug in de verpleging. Bij particulieren, voor de ping-ping. En we kopen een bootje. Dat heb ik altijd al gewild. En dan wil ik dat je eindelijk eens op een nieuwe fiets gaat rijden, zeg. Die krijg je van mij. Zal ik toch maar een toastje maken? Neem jij nog een bord? Doe maar. Wat denk je eigenlijk van een volkstuintje? Nou, we zien nog wel. We gaan eerst zeker een maand naar Ibiza. Heerlijk, toch? En dan sturen we iedere week een kaart naar meneer De Vries. Zo je met veel zon erop, weet je wel? En die ondertekenen we samen. En we schrijven er iets op wat hij zich aantrekt. Klootzak of zo. Nee, dat is te grof. Nou, we schrijven erop. Kijk me niet zo aan, Esther.
Je krijgt nu tijd. Tijd om te leven. Tijd om eindelijk een mens te zijn. Pak het, jongen. Je bent bang. Ik zie het. Doodsbang. Toen ik. En nou jij. Zeer verstandig, meneer De Lange. Ik hoopte al dat u het in zou zien. Trouwens, ik heb het u vorige week al gezegd. Dankjewel. Kees, u wordt tenslotte ook een dagje ouder. En bovendien, wij hadden de indruk dat het voor u zelf ook een beetje te veel werd. Kijk eens, vader en ik gunnen u in de eerste plaats rust. Dat is wat u voor onze firma gedaan heeft. Wel verdiend, dacht ik. Dank u wel, Fries. Nou, dan doen we dat zo. Vertel eens, zijn er al plannetjes? Misschien. Ik moet nog even wennen. Ja, dat begrijp ik. Overigens, wij willen natuurlijk de kleine afscheidsreceptie houden. Maar dat kan ik dan misschien beter met uw vrouw bespreken, nemen, al die kleine details. Ja. Ik dacht toch dat ik echt mijn best gedaan had, meneer De Lange. Er zijn veel mensen van uw leeftijd die alsmaar niet willen begrijpen dat het helaas zo moet. Hè? Vergeet het maar, het lukt niet. Ach, kom nou. Het zijn mevrouw ook van mij. Ah, kom, schiet ook. Jongen, kijk naar Toon. Als hij een keer diep zucht, dan koopt hij die hele tent op. Dan loopt meneer De Vries in de wij wat jij, Toon. Ah ja, spelen we of kletsen? Geen gehouden hoor, hou je nou maar aan ons vast. Begin maar. Jongen, laat me alsjeblieft. Ga weg. Ja, maar hij staat midden op de Ach, doe jongens. Zo de niet op. Ik kan mij het geven. Houd het daar nooit op. Hier. Alsjeblieft, hier, lees dan. Oorlogsmisdaden per jaar. Juridisch gelul. Wat zijn dat voor mensen? De leren oorlog verlaat ons nooit. Nooit. Willen jullie spelen? Wil je vergeten? Ik niet. Nee? Hier staat het weer. Bijna iedere dag, hè? Probeer me te slapen. Maar iedere nacht. Iedere nacht weer staan ze voor mijn bed. Want ik moet vergeten. En dan komt zo'n zak over mijn auto zeuren. Rustig nou, Guus. Oorlogsmisdaden van jaren, ja. Maar wat verjaart er in mij, hè? En in jou? En in jou? Staat er niet bij. Nee, het staat er nooit bij. Maar je moet jezelf vasthouden. Probeer het maar. Maaltje, hoe werden die misdaden begaan, hè? Met wat voor sadisme, wat voor overgave. 24 uur constante vernietigen. Iedere dag weer. Iedere dag weer. Ze hebben ons in onderaardse fabrieken willen opsluiten. Er zijn geen woorden voor. Je was er ook nergens op voorbereid. Ik droeg net een pak. Met een vest. De enige zorg die ik voor de oorlog had, was om een koperen fietsplaatje. Had je ooit een revolver in je handen gehad? Of op een mof geschoten? Ik heb me misschien wel 2 keer vergist. Praat er niet meer over. Oudje. Toen heb ik gezien. Mijn god. Mensen. Er werd de lijken gevreten. Als je zover komt, wat gebeurt er dan met je? Wie gelooft je?
is niet te geloven. Je bent iets verloren. Je bent iets kwijt. Hoe moet je terugkomen? Hoe kun je vergeten? Praat er niet meer over. Voor ons soort is geen ziekenhuis. Ja. Je kunt nu een briefje halen waarop staat wat je hebt. Mogen nu voor niks in de tram horen. Nee, zelfs dat niet. Dat vergeet je nooit. Nee, vergeet je nooit. Zolang de laatste van ons nog leeft, leeft die rotoorlog. Maar ik geloof dat je anderen niet moet verwijten. Dat ze niet begrijpen dat je niet kan vergeten. Ze hoeven alleen maar iets te vergeven waar ze nooit bij zijn geweest. Vertel eens van het bandje, Toon. Bandje? Oh, dat tapeje van hem uit Canada. Nou, jullie krijgen allemaal de hartelijke groet. Zijn fabrieken worden alsmaar groter en groter. Binnenkort komt hij hier naartoe. Naar ons. Hoe ouder die wordt, hoe meer die zijn maats mist. We hebben ook zoveel meegemaakt met... Begrijpen de anderen toch niet? Wil je wat drinken? Kom maar. En dan rijdt hij in die grote Amerikaanse slee van hem regelrecht naar ons monument. Dan vraagt hij bij de buren om een emmertje warm water en zeep. En dan gaat hij het helemaal schoonwassen. Dat kan toch niemand begrijpen? Zullen we wat spelen? Ja. Guus, kom op. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Jij begrijpt het nog niet, hè? Jij bent het al lang vergeten. Maar ik ben jou niet vergeten. Ik heb je altijd gevolgd. Altijd. Slaap je niet? Nee. Is er iets? Ik weet het. Kan je niet slapen? Kijk naar de maan. Zal ik de gordijnen dicht doen? Kijk naar de maan, zeg ik toch? Ga dan toch slapen, joh. Morgen ben je doodmoe. Ja. Wie is innemen? Nee. Ik moet het alleen doen. Wat? Ja?
zo vlug bent. Wat doe je nou toch, lieve mens? Hè? Wat doe je nou allemaal? Ik doe niks. Maar het is op. Nee, dat mag niet. Dat kan ook niet, we kunnen je niet missen. Ik ben hier toch klaar? Maar jij nog niet. Dat weet je best. Ja. Nee. Dus toch niet. Kijk dan toch eens in de spiegel, joh. Niet naar je haat. Gewoon naar jezelf. En neem je eigen plaats weer in. Nou, het nog kan. Als je niet oppast, ben je nog verder heen dan ik. Ik wil je helpen. Maar dat houdt nou op. Je moet het nu zelf doen. Alleen. Voel je mijn hand? Ik ben bij je. Ben je bang? Nee, waarvoor? Geloof dat dat heel rechtvaardig is. Dat oordeel. Dat vel je zelf. Ja? Zeg maar niks meer. Ik heb je begrepen. Ja. Voel je dat? Ik was kwaad op je. Omdat je gelijk hebt. Dat klopt niet, hè? Maar je hebt gelijk. Nog steeds mis ik Esther. En mijn kind. Ons kind. Van Esther en mij. Ik mis ze steeds meer. Omdat zij me blij konden maken. Ze konden me vullen. Ze kon. Esther bevestigde mij dat ik besta. En dat is nodig in deze wereld. Het lijkt zo lang geleden. En toch is het nu. Ik wil er steeds naartoe terug, Aal. Omdat ik niet kan accepteren dat ik niks voor ze gedaan heb. Daar op de brug. Helemaal niks. Hoe ouder ik word, hoe meer het steeds terugkomt. Maar het komt nooit meer terug. Dat begrijp ik nou. Door jou, ha?
Gaat het door veel mensen? Een paar vrienden maar. Komen ze van ver? Duurt het lang? Dat hoop ik niet, nee. Het lichaam van mevrouw moet zo gauw mogelijk naar het universiteitslaboratorium. Wist u dat niet? Nee. Ik had het kunnen weten. Mevrouw heeft het zelf zo gewild. Hallo? Ja? Luister. Wacht even, Guus. Het is toch wat. U ook gecondoleerd met het verlies. Ik ben een overbuurman van Alida. We hebben vaak zo gezellig zitten praten. Zijn er wel? Bent u allemaal familie? We zijn geen familie. Nee. Maar je zou het wel zo kunnen doen. In de oorlog was ze onze koerierster. Ze was als een moeder. Ja, ze was een fijne vrouw. Ah, dat is Guus. U ook gecondoleerd? Bent u nu compleet? Heren, wilt u dan nu afscheid nemen? Ik ben een overbuurman van Alida. Ze noemde mij altijd de kolonel. Aaltje, van wie je allemaal zoveel houden, is aan de laatste reis begonnen. Misschien kunnen we haar beter met rust laten. Maar als er een God bestaat, zal die haar in zijn armen nemen. Ik geloof dat we ook beter niet kunnen bidden. Dat zou alleen maar de aandacht van hem op ons vestigen. Mag ik iets voorlezen? Plicht. Vraag niet hoe lang men leeft, doch hoe. Wat men presteert, wat men volbrengt. Wat men bewust de mensen schenkt. Het tijdsbestek doet er niet toe. Wanneer het eindsignaal weer klinkt, zij vroeg of laat, ontplooi de vaan, maak dat gij fier van hier kunt gaan. Present, ik heb mijn plicht gedaan. Dat heeft Alida mij gegeven.
Waar moet ik dit afrekenen? Daar is de kassa, meneer. Kasper, Ja? kom eens. Ja, ik ben even bezig. Ja, kom nou eens. Ja? Oh. Je ziet er leuk uit. Dat is lief van je. Lief? Ja, lief. Ik greep je binnen omdat ik dacht dat je het vergeten was, maar je was het niet vergeten. Ik vergeet toch nooit wat? Nou, deze dag die vergeet je anders elk jaar. Oh, ja. Ik heb niet zo'n hoofd voor verjaardagen en dat soort dingen. En niet voor onze trouwdag. Jij dacht werkelijk dat ik onze Nee. trouwdag vergeten was? Dat is nou niet lief van me. Ik zie ook wel dat je de laatste tijd verandert. Dus ik maak het niet open voor we samen iets gedronken hebben. Dit? Ja. Je denkt dat het voor jou is? Nee, dat is wat anders. Ik heb voor jou iets veel leukers, ja? Neem een sherry en schenk er voor mij ook in. Ik kom... Eens kijken. Restaurant. Goeiedag. Is er iets? Ben je klaar? Ja, kijk me niet zo. Ben je klaar? Klaar waarvoor? We gaan niet met die oude DAF. Wij laten ons rijden. Ja, dat hebben we verdiend. Samen. Op ons. Dat jij zoiets regelt. Ik een knoopjes. Doe dat nou even goed. Hoe heet De Lindenhof. het? De Linden. Ja. Het Linden. Nou, zeg, niet over de Berlagebrug. Maar meneer, het is de kortste weg. Niet over de Berlagebrug, rijdt u dan om. Zoals u wilt.
Hoe lang is het nou precies? Weet je dat zelfs niet? Nee, niet precies. Maar het echt weet is belangrijk. Ja, waarom niet? Over 3 jaar kunnen we echt een feest vieren. Zo lang al? Als we het uithouden samen. Ja. Waarom lach je? Ik lach je toe. Oh. Nou, nog maar eens op ons dan. Het is lang geleden dat we nog eens gezellig samen zaten. Ik vind het fijn. Ik vind het ook fijn. Ik weet nog toen ik je voor het eerst zag. In het ziekenhuis. Ik was pas op die afdeling. En daar lag je. Ik kon het je toen niet laten merken, maar... ik had direct met je te doen. Je had zoiets. Iets hulpeloos. Iets... Je had iets zo. Iets wat ik niet echt begrijp. Maar wat ik niet zou willen missen. Iets waar ik wel voor zorg. Eerst wou je wel niet, hè? Je weet ook waarom. Ja. Maar nou zitten we hier toch maar. Ja? Ja. En we hebben het goed. Ja. Weet je wat... Hey. Weet je wat ik iedere week tegen Marianne zeg als we gaan winkelen? Als ik je volgende week zie, dan zeg ik dat ik weer ben. Ze zit zo uit te vissen wat je nu doet of je ontslagen bent of zo. Ze zeggen alles maar goed. Best voor zichzelf. Niet mogen komen. Het is te gevaarlijk. Moet het je toch zeggen? Ik wou het je zo graag zeggen. Ik ben in verwachting, Kasper. Ons kind. Esther, Het is helemaal van ons. lieveling, Samen. je had niet mogen komen. Ik heb het je toch nog zo gezegd. Het is te gevaarlijk. Stel je voor, Kasper. Ons kind. Het is helemaal van ons. Ik hou veel van je, Esther. Heel veel. Toch had je niet mogen komen. Het is veel te gevaarlijk. Juist nu. Dat moet ik je toch vertellen. Ja. Begrijp je toch? Doe je jas een beetje open, Esther. Zo. Laat maar. Ik voel me veilig bij jou. Ja, meen je dat? Ja, echt. Je moet nou heel goed voor jezelf zorgen. Doe ik wel. En voor ons kind. We zijn toch gauw vrij. Ja. Ons kind ook. Je hebt gelijk. Ik breng je zover als het mag. En dan vinden we het. Nee! Nee! Wat ik ben zwanger!
er ziek van. Von Hunze! Kasper! Von Hunze! Von Hunze! Kasper, is er iets? Hoezo? Is er iets? Je bent zo anders. Ik dacht zomaar dat er iets was. Nu denk je zo vaak, er is niks. Er is helemaal niks. Oh. Nou, gelukkig, des te beter. Ik bedoel het niet zo, hoor. Ja, maar je zegt het. Ik was in die etage te hoog. Dat is me nog nooit gebeurd. Kom. Ik ga eens een kopje koffie maken. Die is vast lekkerder dan daar. Nee, doe me niet. Ik moet nog iets doen. Ja, dat moet jij toch altijd doen tegenwoordig? Wil je het weten? Wil je het echt weten? Ik ga hem pakken. Ik weet zelfs hoe. Jongen, ik kan je soms echt niet meer volgen, hoor. Echt niet. Ik ga het koffie maken. Ja? Kom eens. Ja. Ik wil je wat zeggen. Nu. Je bent een tof wijf. Maar je bent niet gelukkig. Ik weet het. Het is mijn schuld. Ik sleep je mee in mijn leven. Ik probeer lief voor je te zijn, maar... ik kan je niet geven waar je naar vraagt. Ja, dan vraag je er godzijdank nooit naar mij. Je bent een tof wijf. Je bent nog jong. Wacht niet op mij. Zoek iets of doe iets of... Ja. Daarnet wist ik precies wat ik zeggen wou, maar... Neem me niet kwalijk, ik had het jullie moeten zeggen, maar ik kan onmogelijk vandaag. Ja. Goed. Hè? Doe ze de groeten en in ieder geval tot de volgende maand. Ja. Dag. Ik heb een lange rit voor de boeg, ja? Vakantie. Nee. Ga je wat luis doen? Nee. Ik weet nou hoe het moet. Hoe het moet? Ja. Ben je ergens mee bezig? Ja. Heb je hulp nodig? Ik moet het alleen doen, ja? Oké, succes. Je weet dat je me altijd kan bereiken. Maar doe geen domme dingen.
afschuwelijke haat kwijt. Er is geen keus. Zo wil ik niet meer leven. En, ja, ik moet iets afmaken dat veel te lang is blijven liggen. G, dank je voor wat je me gaf. Ik denk dat ik na Esther het meest van jou hield. Vergeef me. Alsjeblieft, vergeef. Wat doen we nou? Gaan we nou rechtdoor of hoe zit dat? Waar sta je precies, die auto? Bij de brug, hè? Nou, ik pik hem als het vol. Nou, wat ik hier heb, dat is niks. Dat is allemaal voor de hand. Maar wat denk je hiervan? Dit is wel goed. Dat is het enige wat ik voor je heb. Zeg het maar.
Ik zoek... Ach, is pas 4 uur? Ja, we lopen altijd iets voor. Ja, het is praktisch 4 uur, ja. Ik zoek het restaurant. Maar die keuken is nog dicht. Ik wil alleen maar een kop koffie drinken. Ja, maar dat kan in de bar, in die gang, meneer. Laat jij je borst straks even wat drinken? Kom zo nog even naar boven. Prima hoor, ga je gang. Kom, kijk eens, hier. Oeh. Ik kom zo bij. Ik wil graag koffie. Zeker, meneer. Dat is ook te veel, nee, dat is niet goed. Nee, dat is een beetje slecht ontlasting, ja. Is meneer Van Huns aanwezig? Ik dacht van wel. Ik wou straks mijn huis even opbellen. Is hier een mogelijkheid? Dat is een cel in de hal. Hebt u kwartjes? Wat is ook alweer het nummer van het hotel? Ons nummer is 3332. Het is nogal makkelijk. Ja, 3332. Boslust, goedemiddag. Ja, goedemiddag. U spreekt hier met Huiskens van de wijnhandel uit Roermond. Is meneer Van Huns aanwezig? Ik had beloofd dat ik om een uur of 4 of zo even zou bellen. Oh, momentje. Oh, meneer Van Hunten. Ze? Ja, hallo. Is daar? Met wie spreek ik? Nou, hallo? Hallo? Wie heeft er wat zeggen? Huisgesloten. Hallo? Kunt u mij verstaan? Wilt u zich melden? Ben jij dat? Werkelijk? Ah, daar bent u. Met Van Hunsen. Je bent oud geworden.
Bor! Kom! Goeiedag. Hebt u pech? Ja, ik heb pech. Dat mag je wel zeggen. Nou, toch nog. Dat kan wel even iemand voor u bellen. Nee, doet er geen moeite. Ik denk dat ik de oplossing al weet. Ik dat je bijna niet meer herkent. Hoe bedoelt u? Kom eruit. Ik zeg kom eruit, zwijn. Hoor je me niet? Hé! Hey. Hé! Hey! Oh, lieve God. Kom aan hier. Kom aan. Hier. Kom. Zo. Je mag niet dood. Je mag niet. Doe nou. Kom. Doe nou. Doe nou. Laat weg. Laat weg. Doe nou. Doe nou. Alsjeblieft. Doe nou. Doe nou! Zo. Zo. Kom maar. Houd je bek. Houd je bek. Houd je bek. Kom hier. Ja, kom alsjeblieft. Houd je bek. Hé. Hé. Kijk naar me. Hé. Ik wil zien dat je kijkt. Ik wil voelen dat je kijkt. Ik wil weten dat je daar bent. Hé. Kijk naar me. Ik wil dat je weet wat er gebeurt. Ja? Mooi.
veel eerder moeten doen. U bent ziek. Wie is hier ziek? U bent ziek, u moet geholpen worden. Daar kan ik voor zorgen. Ik heb relaties, u krijgt die hulp. Hulp, doodschop. Weet u waar u mee bezig bent? U praat over dingen die al lang voorbij zijn. Ik deed wat er gezegd werd, zoals al die anderen. Begrijp het dan toch? Je droomt nog steeds. Laat me eruit. We leven in een rechtsstaat. Ja, houd je bek! Ik ben Nederlands staatsburger. Het recht is aan mijn kant. Het is allemaal voorbij, het is verjaard. Hou jij je bek! Zo'n stem volgens mij 35 jaar. Jij denkt dat hij me helpt. Je denkt dat hij me helpt. Ja, het goed, hè? Ik zal jou leren. Je laten voelen wat er verjaart in mij. En mijn vrienden, tot je het weet. Dan mag. Ken je het al? Herr van Hunze. Zo. We zijn er. Ik ben er al die jaren niet meer over gedurfd. Maar nou ga ik. Met jou. Hier was het. Smerige sadist. Je hebt mensen opgepakt. Ze vernietigd. Omdat je denkt dat jij beter bent dan zij. Mijn vrouw. Kind. Je hebt mij voor eeuwig impotent geschopt. Maar jij denkt er niet meer aan. Deze plaats is te goed voor jou. Lopen! Lopen!
Hier ga jij kapot. Niemand zal je horen. Niemand zal het weten. Schelen. Schelen. Net als Esther en al die anderen gescheeld hebben. Niemand heeft ze gehoord. Niemand zal jou nou horen. Schelen. Schelen. Schelen! Lopen. Stop! Zij is jouw brug. Een armoedige plaats kon ik voor jou niet vinden. Wie ben jij dan? Denk jij wel arrogant durft? Je hebt mij alles afgenomen, alles. Ik heb 35 jaar niet meer geleefd. Door jou. Ik stik vanavond. Door jou. Ik wil eraf. Jij alleen kan mij bevrijden. Het zijn 35 piels tot de brug. Want ik heb ze geteld. Nou, tel jij ze. Zoals ik de jaren heb geteld. Vooruit. Tellen! Stop! Kom terug! Zeg me na. Je dinnen naaien, daar word je ziek van. Zeg het. Zeg het. Ja. Ja, weer naaien. Hoi, ziek van. Tellen! Jij bent alleen maar zo flink met z'n zessen. Het past van jouw soort. Maar je bent er nog niet vanaf. Ik sla je dood. Als ik het wil. En jij kijkt naar me. Zodat je precies weet wat er gaat gebeuren. Hè? Net als zij. Lopen. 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 Wat heeft het? Gedaan. Gedaan. Alsjeblieft. Stop! Ja, joh. Hier is het. Ja, joh. Doe je handen weg en kijk naar me. Doe je handen weg! Ga op de grond liggen. Ik zeg, ga op de grond liggen. Nee. Nou. Nu.
worden als jij. Nee. Sterf maar zelf. Sterf je eigen dood. Voor mij besta je niet.